Hallo mensen, welkom op mijn YouTube kanaal. Als je mijn video leuk vindt, geef me een like, abonneer en klik op de bel notificatie voor de nieuwste video. Laat in een reactie weten wat je van de video vindt. Hallo YouTube kijkers, vandaag gaan we eten kreeftduif. Dit ga ik koken in curry masala. Ik heb hem masala met pakabe aas. Wat een lekker kawaii aas. Ik heb hem maar op. En daar heb ik dit in stukjes gesneden. En goed schoongemaakt. Gewassen. Dan ga ik hem straks koken. En hier ga ik crushen. Ik heb knoflook, uien. Die ga ik erin doen. 2 teentjes peper. En dan ga ik crushen. En als het gecrushed is, dan ga ik straks in de pan doen. Dat laat ik je zo zien. De knoflook, uien en peper wat ik heb gecrushed, die ga ik even door de olie heen bakken. Dan ga ik een beetje mooi lekker bruin bakken. En dan komt de curry erin straks. Hier is het curry. En daar gaat een beetje aardappelen erin om die een beetje jus te maken. Dat wordt een beetje dik. En dan heb ik hier een beetje kruiden wat ik allemaal heb gezet. Zout, zwarte peper, bos uitje. Die ga ik allemaal in die kreep zetten. Dan wordt het heerlijk. Hier dan. Die is een beetje doorgebakken. Mooi. Goudbruin. En dan ga ik die curry zetten erin. Ga je de curry een beetje door bakken een beetje. Dit is Surinaamse keuken. Surinaamse eten. Zo koken wij. En dan komt die aardappelen erin. Een beetje doorroeren. Dat je vanzelf straks. Ga ik een beetje water zetten voor jus. Dan wordt het een beetje dik. Smeuïg. Heerlijk. Door laten branden, een klein beetje. Dan geeft hij een mooie smaak. Om erin binnen te kunnen eten, heb ik hem een beetje door verpletterd. Zo, hier is open, het is verpletterd. Dan gaat het water straks erin, gaat het doorkoken, dan wordt het een beetje zacht. Dus makkelijk om het erf te kruiken en ja, doorpellen en dan eten. Gaat een beetje de peper doorheen. Voor de smaak. Een beetje op die namotten. En dan komt de zout. Lekker hoor. Heerlijk. Wat een lekker kindje. Ik ruik het al. Vergeet niet om te liken hoor. En subscriben. En de notification button moet je ook drukken voor de volgende video. En nu ga je de jus erin zetten. Zet een beetje meer, goede hoeveelheid, zodat hij een beetje door kan koken. Lekker. Ik
maken. Dus het vlees van die huid kan makkelijk eraf trekken. Zo, hij is lekker aan het koken. Heerlijk hoor. Straks komt de bos uit je erin voor de lekkere smaak nog. En nu is het klaar. Dan gaat dit een beetje er doorheen. Voor de smaak. En dan kunnen we smullen. Ja, die aardappelen gaan zelf brokkelen. Eet smakelijk! Bedankt voor het kijken naar deze video. Laat in een reactie weten wat je van de video vindt. Geabonneerd met de video presentatie. Subscribe kanaal, like kanaal, comments kanaal of notification button kopie de badena. Taki naya video aapko mil sake. Firmilenge. Bye bye.